Jasmijn is pas 18 jaar en doet hiermee aan het Limburgs kampioenschap. Ja, dit is mijn warming-up. Ik begin met korte puts en dan ga ik steeds verder uitbreiden tot ik een goed gevoel heb over de green. Voor velen een belangrijke titel, Limburgs kampioen. Maar voor Jasmijn slechts een tussenstap naar een veel hoger doel. Zij gaat namelijk studeren in Amerika in combinatie met trainen om uiteindelijk prof te worden. Als het lukt, dan ga ik naar Florida, Daytona State College. Ik heb daar nu goede gesprekken mee, dus we hopen dat dat voortzet en ik een mooie scholarship kan krijgen. Golf is in Amerika een hele grote sport. En Jasmijn is niet de enige van de familie die prof wil worden. Haar oudere broer Wouter zit al in Amerika. En die droom zat er al vroeg in. Waar zien we jou over 10 jaar? In Amerika, op het US Open. Je een beetje je gevoel ermee kwijt en ik hou een beetje van de natuur. En binnenkort geniet ze ook van de natuur, maar dan van de mooie golfbanen met palmbomen in Florida. Haar vader hield er stiekem al een beetje rekening mee. Ja, dat is wel bijzonder. We hebben 3 kinderen en volgend jaar zijn er 2 in Amerika. Dus dan blijft er nog eentje over hier in Nederland. Dat is wel heel bijzonder. Maar we hebben ons eigenlijk 10 jaar geleden al, toen hadden ze de plannen al dat ze alle 2 naar Amerika wilden. Dus we zijn daarin meegegroeid. Jasmijn staat vaak op de baan met golfers die net wat ouder zijn. Kun je Jasmijn maar beter in je team hebben? Als je dat maar door hebt. Als je dat maar door hebt. Jasmijn is een topper. Maar over het algemeen zijn ze eigenlijk altijd heel vrolijk als ik er ben. En vinden ze het ook heel leuk dat er een jong iemand komt. Op haar nieuwe school in Amerika zal ze veel meer leeftijdsgenoten treffen die ook op een hoog niveau golfen. Maar daarom heb je gewoon heel veel gesprekken met een coach en uiteindelijk ook met de spelers in het team. Ja, en dan voel je wel die klik en denk je, oké, weet je, dit kan wel mijn tweede familie worden, zeg maar. En dan is het ook veel fijner als je er naartoe gaat van, ik zit goed, ik heb leuke mensen om me heen. En het is niet verrassend, Jasmijn wordt hier voor de 2e keer Limburgs kampioen. Volgend jaar meer kansen voor de anderen, want dan zit Jasmijn in de States.